gaat doen wat God zegt. Oké. Dus na vandaag, als ik je zie in de stad, wat hebt u aan? Wat hebt u aan? That's it. That's right. That's right. Dat met Drayu Libi. Psalm 19 vers 7. Dat na echte Drayu Libi. Wat doe je Drayu Libi? Dan nou, je komt in een echte bekering. Dat na echte bekering. Dat na van je soort gadden dat je lobby. Lees dat weer. Psalm 19 vers 7. Dan moet ik voor Psalm, hoofdstuk 19 vers 7. Kom op voor dat. Dan moet ik voor Psalm, hoofdstuk 19 vers 7. Kom op voor de kamer voor hemel. En dan verloopt het de door dat trakaba voor hem. En nooit de kibri heeft schreven. Voor dat waren voor hem. Vers 8. Dan wet voor Masra, de zonder foto. Dan draai dat silicon bakka. Hier dat is een wet dat is zonder foto. Dus mijn zuster is een beetje boos geworden. Wat u leest aan wet. Maar kan het dat een wet en de zonder foto? Dat ik kijk je silly. Dat ik kijk je praxeri. Dat ik met dat qua vrouw. Zij wakker qua vast is aan een fiti. En begin wakker en denken. Van denken dat naar Vesgado. Wat doe ik denken? Dat is een boek denken. Hoe staat ze aan een boek? Nee toch? Dat wil kijken. Oké. Mooi zo. Zij hebben een vraagje moeten doen. Zij hoor je bezig. Zij dat van, als ze dus niet begrepen het is, samen doen. Oké, continue. Oké. Dat was zo wat je nou een tempo voor gado. Oké, dat boom. Dat no. Maar de dopu. I don't see it in her hand. Sana dopu. Dat we behandelen ja heel people today, want dit is nou een misverstand. Dus we tegen in de water. Dat maar doppelen onder. Dat oppo. Dat is oppo. Die gooi zien wat 3 man. Dan gaan ze zo doen. Maar die oppo pakken dat de manoleria werd voor gado. Ide wa zondaar san natino. Die bego wa bang zij doen hurudu. Die oppo wa natman dengan hurudu. Dus sana dopu eigenlijk. Want we lopen misverstanden. Zeg dat het na echte dopu. Handelingen 19 vers 2. Ik kijk je living. Dat na echte dopu. Dat na echte dopu. We lezen het ja heel people. Dat is een verstand. Maar je bent verstaan mee. Dat we lezen het je even. Read on. Dan moet ik voor handelen. Toon. Hoofdstuk 19 vers 2. En dan ben taki die op taki. U bent kiezen naar Santa Jezus. U bent bribi. Dit is naar Paulus. En actie people bij bezoek. Actie. Ik ben kiezen. Je bribi pad dat Christus na. Je bribi pad. Je hoort een wet. Maar dan na bribi. Maar ik kies een heilige geest. Lees. En dan ben pikkie dan maar hem taki. No. U bent jaren taki. Was Santa Jezus. De schreef. En dan ben taki die op taki. Maar jullie zijn. U bent taki dopu dan. Keren dat ik? Want samen de 2 soort dopu in de Bijbel. 2 soort dopu. One dan een heilige geest. En one dan een water. Adif Johannes de Doper. Lees het, kom maar varen. En daar hebben we pikkie taki. Maar in dat dopu voor Johannes, dat dopu man. Keren dat ik? Dus als massa Paulus met miti. Bekis a dopu voor water. Lees het. Dat Paulus met taki. Voor true. Bring it out. Johannes met dopu, dat dopu voor draai. Libi. Zal je ons mee doen? Hij met dopu, dat dopu voor draai. Libi. Dus als je dopu voor Johannes, dan maak je draai libi. Christus de akkoord op een matta. Christus staat je draai libi. Dus nou, a dopu voor Johannes, dan draai libi. Maar dan een water. En a dopu voor Christus, dan draai libi. Maar dan een asanta je. Dus nou, er is een verschil tussen a dopu voor Johannes de Doper dan a dopu voor Christus. Wana watra, wana yeye. Listen. En dan ben taki die de people dati. De musu bribi, na tapu hem. This is a call na hem baka. Dat hij want taki, na tapu Christus, Jezus. Zie dat ik? Dus een opbreng, moro.
wet nomo, nou brengt dat een wet, dan Christus. Matthäus 3 vers 11. Matthäus 3 vers 11. We behandelen dat op asma in de people of Uru. Wat doe je dat je onder water, dat je boom kaba, dat je redden de drape. Maar dit ulezen dat handelingen, ik ben kijken je libi. Vast handelingen 19 vers 2, vanaf vers 2. Je bent moest kijken je libi, en je bent kies topu. En hoe lees je net in Psalm 19 vers 7, hoe kijken je libi, en betekent dat je hoorde commanderen in kado. Dat kijken je libi. Dus if you don't hold the cat de met fukado ete, you no kenki you libi ete. If you don't do sakado tegi you say doing na kudisi, you no kenki you libi ete. You en libi in wat was zondags leven. Wie zegt dat kerkie 1000 lezen? Je libi was zondags leven. You no redden ete. Van you kan redden, dan heb je paima ete. Van je op redding. De abi, je hebt het nou ook al aan day. Je begrijpt? Wie? Dat boek van Matthäus, hoofdstuk 3, vers 11. Putru, die dopo unu nanga watra. Dit is de Johannes de Doper het accent. Putru, die dopo unu nanga watra, putra in Libi. Maar hem kisi sa kon na mi baka. De macht die moro lek die mi. En mino de waard die fuchari hem susu. Als hij dopo unu nanga na santa ye. Sat Johannes de Doper tak sa Christus modu. Als hij dopo unu nanga na santa ye. Dat na punt. Christus moet dopo unu nanga na santa ye. Maar dan nou, de mo habababab. En dat de man ingedak dat na santa ye. Als hem smasa e bara habababab. Elim nanga tu man. Als hem man, zij doa se a rommel dati. Elim nanga tu 3 vrouw. Ama kenki limi mama. Oh, atonga taal sa lebetaki. Kita tak kepo no? Abebo? Dus nou wel lezen, zou werkelijk naar Santa Heer. If na tonga taal sa lema leer uno, of na disi. Johannes 6 vers 63. Koli sa karotaki naar Santa Heer. Want op de Santa toch? Ane, die allemaal Santa Heer. Maar sane, make sap sane. Wel lezen. Ja? Want dat het blessie voor een man of een vrouw, zij is doesa, zij lazy. Dus voor lazy, ze kan het takken naar Santa Heer. Lezen. Dat boek van Johannes, hoofdstuk 6, vers 63. Adeda yeye, this is Gilibi. Dus abra samen takken? Adeda yeye, this is Gilibi. Dus mama, we takken abra ayeye, a Santa Heer. Lezen te wel lezen. Adeda yeye, this is Gilibi. Dat king no kan do nothing. De woord to this imitati ki Wacht even. Lezen vanaf het begin, de stop naar een woord toe. Adeda yeye, this is Gilibi. Dat king no kan do nothing. De woord toe. Lees. This imitati ki Dem de yeye. Zat er daar? Dem de yeye. En dem de libi. Dat na Santa Heer. De woord toe kado. Dat na Santa Heer. Dus if a woord toe na Santa Heer. Sana hababababab sani. Sana. Rommel. Onwaarheid. Een leugen. Wat zou God doen today? Hoe zou dat people voor kado? Waarheid. Johannes 8 vers 32. Hoe komt zou dat people voor kado? Waarheid. En de sansa de leer unuja. Dat is een leer. Dat na de valse profeet. De valse profeet oleer kusani. Sano de na pukujaso. De mo betek wat tori. A soort boom. De smaf ulobek. Wat zei de? De man no sor you wet. Dan no, omdat je na sap wet. Je kan doen sa you firi. Maar de gonoa kerkie of je gonoa sanek. De hasha. Die boom. Lezen. Dat boek van Johannes, hoofdstuk 8, vers 32. En hoe zal sabi de waarheid. En de waarheid zal maken hoe kom free. Dat na sa we top G up people's gado. Maar say reka mama, na a waarheid voor gado. Tek a waarheid Jim. Sa na waarheid voor gado voor onze Bijbel.
Want u komt ja voor die een waarheid. En we zorgen u ten na ten dat alle de sasa de leer unu dat zo zo lee. Dat is een waarheid voor kado. Ah, dat is not true. Maar we lezen een woord voor kado. Lezen. Abuku zelf, hoofdstuk 119, vers 142. De gerechtigheid, de gerechtigheid voor tego. En je wet, de waarheid. Sana waarheid voor kado. En je wet, de waarheid. Kado en wet, de waarheid. Dus we lezen in nummer 22 vers 5. Dat na een waarheid dat groot tapu. En we lezen dat we man moest trouwen en vrouw. Dat na een waarheid dat groot tapu. En we lezen dat je nog mag abu. Dat na een waarheid voor kado. En we dat je nog mag gratis in een Bijbel we lezen wet dat hij. Dat na een waarheid voor kado. Ibri wat trasasa de tegen jou. Nou alleen. Dat na van je de echte profeet. Dan de leeman. In Johannes 4 vers 1. Dat na van je sabi. En van mij kon je naar geven voor Christus. Of van mij kon je alleen. Dat na van je sabi. Je in go onderzoeken sa kado taki. En kado no taki. Sade. Wale. Read it. Abuku voor 1 Johannes hoofdstuk 4 vers 1. Lobiwa. Lobribi ibriye. Ik zeg dat dit. Kuna mus bribi ala yeye. Wama kona yu yesi. Amara taksa. Ik zeg zo mooi popje. Dat de TV fictro helemaal. Dan alleen ik tessie de yeye. Ik zeg dat we lezen. Abuku voor 1 Johannes hoofdstuk 4 vers 1. Lobiwa. Lobribi ibriye. Maar tessie dem yeye. Usi e voor dem komen tot fukado. Ik kan ze voeren. Valse profeet in de panja. Na in die grootap. Maar dat je tegen me net toch? De valse profeet in panja tap grotapu. Gere van wat tessie a geef de valse profeet. 1 Johannes 2 vers 3. Kon je van wat tessie a geef voor de valse profeet tap grotapu. Wanneer mij dat uno na valse profeet. Maar heeft hij wel lezen aan Bijbel. Heeft hij wel lezen de wet de commanderen Gado. En Gado schrijft dat in de Bijbel. Dat de commanderen me. Denk naar een waarheid. Lees het. Abuku voor 1 Johannes hoofdstuk 2 vers 3. En dit is de van Isabi dat u Isabi hem. Zie je dat? Dit is de van Isabi dat Isabi Gado. Wat heb je actie allemaal zegt Saja. En de man loopt Gado. Zal jullie dat dat tegen me? Zijn het algemeen antwoord? De loopt Gado toch? Oké, dat na correcte antwoord. Maar heb je actie nee? Zus, houdt u van God? Amen. Ah, ja dat is. Een loop Gado. Maar Arki, mijn zuster, maar van je loopt Gado. Ja, van je soort wat Arki. Iemand gaat naar Gado. Dat je een bossie. Iemand gaat naar Gado. Dat je zet wat telefoon. Dat je Gado. Komt in neti. Moet je wat mooi nyanji, wat mooi patu. Dat van je soort Gado dat je loopt. Van je soort Gado. Begin. Isa family soort Gado dat je loopt. Aye. Omdat I love me. I love you. Ja. Ja. Dan ang aming mofo. Aha. May tak nanging. Dat je tak nanging. Ja. Oké. Ayere mi. Oké. Wis mi ne seng. Maar ayere mi. Ayere you. Ja, en hij pikt me toe. Oké. We mag lezen wat toe versje even. Want die tak wat toe mooi zijn. Die tak. Je tak na Gado. Gado archi you. Ja. Dat zo wat fasie. Je zo Gado tak in lobe. Amen. Oké. De politie zegt Gado taki. En omdat we loopt Gado. Dan archi. Dat we tekleren voor Gado. 1 Samuel 2 vers 3. Wanneer is Gado taki? Want je taki. Voor sorry die Gado mi lobe. Dat tak na en dan archi me. Lees het. Bring it out. Abuku voor 1 Samuel hoofdstuk 2 vers 3. Aha. No taki moro na nga bay bigi pro de fasi. Sa Gado taki? No taki moro na nga bigi pro de fasi. Gado na loba pro de taki. No. Ano loba tayo taki wang. Dat asan. Want die actie ite mama ite mi respecti fasi. Betak na Gado kada e archi mi. Yera sa Gado taki. Where tell go? No di pasi fu bigi nomere. Fu komoto fu yumofo. Aha. Ikasi masia de wakado fu koni. Aha. En aweki ala sani disi witu. Sai wegi. Ala sani disi witu. Dus sa Gado e tegen eigenlijk. En wegi de san sa ye. Sa ye tu. Dus no mi mama. Gado e wegi. Ano de san sa ye taki nou arki.
En we zijn toe. Dan nou, soort actie mama. Je plegen voor zorgen dat ik loop. Ja. Ja, je bent moeite. Je bent geen moeite. Je bent. Maar. Ja. Nagado na elobio. Elobio. Moro trangamoro de pai lobe. Aha. Maar van jou sorry, want je is aan het attacken. Deze is nou al lazy. Dan moet ik 1 Samuel 2, vers 3. No taki moro na een beetje prolofasi. No die passie voor beetje memere voor komen te voor je mofo. Because in Masra, we want dat voor koni. En we die alles zijn die zien we toe. Kan je beginnen sansa weer toe? Dus dan nou, sana de sansa toe voor zorgen dat ik loop. Johannes 14 vers 15. Kosor mama Eva de sansa you must do. You must do the sansa. So what say there? Kan je beginnen de woord toe? Want kan je attacken? If you dey sonu, mine archiu. Ine sadati? Ja. Ibe sabi? Sabi ya. Dat if you dey sonu, kan je archi? Oké, maar sana sonu. Ja, dat is Ah, maar tegen me ook wat zei hè? Kan je beginnen sansa je do? Dus if you do a sonu, dan kan je archiu. Dus sana sonu. Maar ik sabi toch? Ja, sabi na. Fufuru, lei, ete wang. What is that? Bigi membre, oké, hoe is dat zo net? Aha. Dus eigenlijk is het allemaal ete. Dus akang mama, dat omdat ik nog sap de wet fukado, dat ik een broko wang, dat ik deze zoon doe, dat ik begrijp zijn ik kan de archie eigenlijk toch? Oké, dus om zoon mama sa, kan je bedoelen naar zoon? Oké, dat was zo'n judo. In Johannes 3 vers 4. Dat was zo'n mama Eva. Van, je bent zeker dat je een beggie, dat kan je leren je. Lees je. Abokumu 1 Johannes 3 vers 4. Dat suma die zien de zoon doet door. If you do zoon doen mama. Dat suma die zien de zoon doet door. Broko dat wet toe. Zijn jullie even de zoon doen? Je broko wet. De wet fukado. Dat je doet. Dus if you deze zoon doet, je moet zo voor een broko wet. Dus if you de broko wet, je moet deze zoon doen. Oké. Dus zo, if me take big finger, terus saya going mindoso. Dat was zoon doen. Ai. Nou, misschien dat ik knap mindoso even. Dat was zoon doen. Jezus, ano, was zoon doen. Want dat meneer sang, meneer broko wan wet. Kon lezen we morgen varen. Abokumu 1 Johannes hoofdstuk 3 vers 4. Dat suma die zien zoon doet door. Broko dat wet. Because die zoon doet, broko dat wet. De zoon doen, je broko kan een wet. Maar it's so hard to serve God. And why when I say that I'm a Jew, it sound odd. For years I've been walking around saying that I'm a black man. I ain't saying that no more, it sounds wrong, man. This is Bishop Nathaniel of Israel United in Christ. Please subscribe to our YouTube channels. Stay up to date with our latest events, music, and classroom lessons. IUIC plans to continue visiting different countries where this gospel has not been preached before. IUIC needs your help in pushing this truth. So join us. Subscribe to our Instagram
Facebook, Twitter, and podcasts, and stay up to date with us. For more information, please visit www.israelunite.org.